Die wist spelen een beetje spannende zaken. Doet, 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 doet. Doei, Boeka. Ja, en... Oh, dat is een hel. Bedankt, hè. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, juist wat veld terug een buigriepje. Ik ben er nog net helemaal weer, maar ja, het leven met bandjes gaat gewoon terug natuurlijk. Dus net echt heel veel op de planning voor jou. Beetje zien wat de dag brengt. Ik krijg de beestjes even zien. Natuurlijk is moarsritueel. En de man ben je dwaande mij een soort van trapje te maken richting het wetter bij het terras. Als je een hoekje bij deel komt. Ja, we rijden toch. Oh. Oké. Ja, en dan moet de eerste die lees ik maar even 12 centimeter of 3 centimeter op dit blok lezen. Oké, maar kijk nog. Ja, want ik had het idee dat die laatste niet ziet verzinkt. Nou, goeie. Een goeie dag. Ga je hem je bedijn? Ik ben een trap kunnen bouwen, hè? Een trapje voor in het wetter. Ja. Dan kunnen we van het zomer gewoon zo terug rennen. Ik ken van wat terras aan, ze zat water in dat het mooi waar is. Dat is de planning. Sure. Wat leuk, hè? Dat is wel handig, hè? Ja. Hartstikke schön, hier gebeurt wel wat. Al rond de zomer hebben we eigenlijk voor het eerst hier echt een beetje zwom, want het wordt mooi waar weer. En dat is natuurlijk wel cool als het er gewoon zelf dicht bij huis hebt. Maar toen werd het inderdaad wat moeilijk om er echt een beetje normaal in te komen. Het is een beetje van dat, ja, wat zullen we zeggen, wat van dat drekkerige groen. Nou ja, net zo vol om tussen de tjen, dus begin ik vaak van die wetterskontjes wel aan. Maar nu wordt er een soort van trapje dus in het wetter maken, dat er een beetje, nou ja, wat noffelijker inrennen is. Dat is altijd lekker. Ik zal even zien bij Ilse en Chibby in hun huis. Die ben natuurlijk druk aan het verhuizen. En vorige week had Chibby Jelke geholpen. En zat het in de woorden altijd wat geert. Jelke helpt Chibby uit. En dan bij sluitenbeurs en dan kwam het helpen. Ik denk dat dat wel echt typisch Woordske is. Nou, ik ben natuurlijk ook zwagers en maten. Want nou ja, zat ik vriendin bij mijn zussen, is Jelke dat ik wel mij zie zwagers. Dus dat is altijd een gezellige boel. Dus ik zou even zien hoe het tegen gaat. Dat goed is een zaken direct om te helpen. Want ja, die wil echt helpen. Die vindt het echt machtig natuurlijk. Even zien hoe vier het ze binnen. Ik wil dat zien. Badkamer. We beginnen schoen. Dus ik ben bedankt. Je wilt wel werken. Dat kist wel zien. Dus al je schilderen. Hallo. Bist u zo goed aan het helpen? Ja, krijg ik wel mijn hand. Klasse, jongen. Ja. Alles eraf. Ja, wel van De hele morgen. Of het hele spul van de morgen. een spul. Nou, ik is toch wel goed helpen, joh. Hij hindert niks, joh. En onder de kraan is de skin. Maar is de shit zo mooi met de keuken helemaal restyled. Mooi kleurkoppenwand. Hele klusserij zijn de familie. Hè? We hebben met onze eigen ombouw natuurlijk bezig. En mijn zus komt verhuizen. En mijn ouders bij mij het terras van het theatergebouw dwaalden. Altijd warbereid in deze familie. En we helpen qua waar dat kan. Ik denk dat dat wel echt typerend is. Ik zal eens even zien. Hier. Even een blikje. Ja, veel. Hou naar de boes, joh. Hou naar de boes, er gebeurt er niks, hè? Hey. Zeg dan, is dat vakantie? Is dat vakantie? De hand er al in pakt. Mijn plafondje chibben. Ja, de andere die echt wel Uit de tier. ja, maar voor een nieuwe station. Oh, Heidepiek. echt een heidepiek. En dat ben je net weer bij waardpieken. Dus ja, dat heidepieken, daar wat chibben eruit hangt. Ja, een beetje heidepiek. Maar wie stiekem wel, hè? Zaken, pakenzaken is een heidepiekje. Glaasje met strelen. En wij strijden. Ja, pakenzaken komt van Twiesler Heide. En
Nou, we hebben Klaasje een beetje westrainsbloed, dus wat dat betreft, een beetje heidebloed, heel wel. Die geven ons bij de trein, hè? Ik wil mij de train en de westrain. Heel dames. Smit helemaal, jongen. Mooi buikje, sexy hoor. Hij was nog niet zo'n kracht op zich. Nee, dat nee. Dit lukt niet. Ze staan in het badje, Jouke. Ja, dat is Zit Lekker badden. eentje daar. Oh, die wil ik even zwemmen, suiker. Hier op het hoekje daar. Pak hem even, suiker. Zo, dat is er nou in. Ja, je bent waar. Oh, pak hem even, suiker. Nee, maar zit daar. Zie maar. Maar hij is tegen. Die spelen een beetje spannend, suiker. Ik wil een hamer ophellen en die heeft dan heel snel, ja. En dat mag natuurlijk bij ons nee, hoe is wij. En ja, dat mag helemaal daarheen rennen, met z'n vier. Dus zit boeken. Ja, en ja, hamer ophellen. Leuk. Leuk. Boeken. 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 De vinger en dat de hamer. Grote hamer. En hamers zijn vaak zwier. Dat is ik zeg, want ze zijn altijd zwier. Dus, en ik moet hem direct even maken. Dus, dus heel. Doet. Hoi, boeken. Ja, en Oh, dat is een held. Bedankt, hè. alsjeblieft. Oh, hier is het echt bullshit. Maar ik wil hier achter die rondje rijden. Nou, ik ben mooi in de klus. Ik zou even helpen en maar mijn baby is dat net altijd heel ideaal. Dus ik ga even lekker een blok om te keuren. Het valt daar, zaak. Ik zei dat het rijdt, maar gelukkig net. Dus ik zie dat hij hield even een koesel en dan als ze slaapt kan ik altijd nog even helpen. En dat was net. Ik geloof nog net dat ze echt sliepen niet zin had. Ja, werd ik wat ouder natuurlijk, dus ik steeds meer wekker. Dan hindert ik niks. Dat is ook gezellig. Maar mijn baby doe je net zo vol. En dan ben je wel boem. Lekker. Ik wil heel lekker genieten van de natuur. Lekker frisse neus halen. En ondertussen lekker stevig rennen. Ik ben een beetje sport voor de dijhond. En dit is mijn uitzicht. Dus ik zou zeggen niet mis, maar het is wel een beetje diezig. Zou misschien kennen. Nou, op zich net koud, maar ik kan het wel vernemen dat het wat oorwaar is als juster. Dus er wit Sintje er heel mooi bij. En hier werken echt blauwe lucht met witte wolkjes. Nou, ik zie ook geen wolkjes. Het is alweer een beetje triester, jongen. Dat hij in het dorp, hè? Iedereen kent iedereen, dus het is altijd hoi, hoi, hoi. In de auto zit als ik tot het dorp gewoon met de vinger standaard omheen. Want ja, je groeit je nou hier, dat is eigenlijk best wel nu. Want ik mensen die op zich net kennen, zeg ik hoi. Nou, doe dat maar eens in de stad, dan zien ze die echt wel heel nu van, hè, wat maakt. Ja, nee, in een dorp is dat heel gewoon hoi, goeie, jongen. Dat is eigenlijk de charme van het dorp, denk ik. Ja, mijn vrouw had belezen. En ik ken net alle credits aan mezelf, Jan. Want ik ga Danny Vera ontzetten. En het is raar maar weer. Ik kan al je muziek opzetten. Maar bij Danny Vera vallen beide band van u in sleep. In de auto met Danny Vera omzetten valt zakelijk in sleep. En Hilda dus nou ek. En dat is wel eens eerder gebeurd. Dus bedankt Danny. Ah ja, wat memsjong dan zit de zaken met de vinger in eer. Is toch iets blijkbaar, hè? Hier ben we bij de
achteringang van de theatertuin. Het lezen op wat pontons, want nou, het is een rustig hoekje. We worden geen onbevoegden daar natuurlijk. Maar dat we al wat in de theatertuin hadden we die natuurlijk bijhalen. En dan kan het publiek via dit pad naar het parkeerplek komen. En zo'n kwart is er een wandelroute hier. Dus dat is wel even leuk om zien te letten. Dus wij zijn in het wandelnetwerk van Friesland mijn naam. En de meesten willen op zich hier door dit pad leren. Maar ze kunnen natuurlijk ook, daar is dan de theatertuin, dat ze even hoe de was gaan op het einde van dit paadje. Dan kun je ook een slagje door de theatertuin. Dus je het een beetje doorheen en just het op. Nou, dat is wel leuk, maar de bandjes en bij de guides en de knietjes misschien te zien. Dan krijg je toch een beetje een beeld van de theatertuin. De meeste meiden dus gerust even omstruinen. We zijn even in de hoes. En chef, voor de filmopnames zien we de tafel even nog eens omzetten zaken, hè? Maar nou vinden we dat eigenlijk gewoon wel leuk, hè? Dan horen we dat misschien ook wel zo. Alleen nog, dan maakt die lamp misschien nog een beetje jongens, hè? Ja. Want ja, maar we vonden dit wel mooi roeptelijk, de tafel, zo, hè? Skelter was Ja, zaken wil je lezen. We gaan een boekje lezen. En maar misschien wat hier is. Een boekje. Hier zit Skelter, ja. Skelter. Ja, O. ja. E. Wat dan? Ja. Ja. Zit maar. Zo, zit krek hier achterom. Ja. Zit er R. Van waar heb ik hem gekregen? Voor zaken zien Tredde Jitje, Leers, Tante Femke, Timo en Renzo. Toen moet ik draaien. Ja, en doe eens nou. 4. Dus hoe lang is het lien? Heel lang. 2 lien. Dat is wel een beetje leuk. Met beetje zal ik hem ook lezen. Skelter van een skelter. Skelter wil een skelter. Skelter verveelt hem. In Ian krijgt hij een idee. Heid, mag ik een skelter ha? Nee, skelter, we hebben geen plak. Uw garage stiert al groot vol. Dat is maar shit. Helemaal volbouwd. Past net met een skelter bij hoor. Nee, dan moet de skelter op de fiets staan. Ja, dat werkt net zo handig hoor. Mooie auto. Ma'am, mag ik een skelter ha? Nee, skelter. Haast riest bij de auto van Boerman Bouke op. Shit, Boerman Bouke is de auto aan het poetsen, zagen. Dat is zo'n dik auto. Dikke auto, jongen. Dikke racewijn. Shit, wat er gebeurt. Mevrouw Romkje, mag ik een skelter ha? Oh nee, skelter. Door is grift om die mooie blomkes. Dat is een blomkes ontwetten, ja. Is dat? Skelter is botteloorsteld. Hier was saffe squormde graag een skelter ha. Paken. Dat hij daar net jeder ontacht had. Van Paken mij altijd alles. Hij zal Paken vreden of hij een skelter had. Waarom zit die bril nu voor de eigen? Dat is wel een beetje nuwer, hè? Had de bril op puntje van de Noord, zei. Nou, dat is de punt van de Noord. Ja, zo'n krantenlezen. Hey. Paken. Maar je kan skelter. Ja, wees wel skelter. Doe meest een skelter van Paken. Ha. Of wie dat net een goed Paken stemke? Oh, oké. Daar komt Hille maar een grote onhingwijn de straat in. Tje, maar is shit. Wat zit erachter? Een skelter. Tje, hij de mensen. Oh. Skelter is zo blied als een proter met een nieuwe skelter. Hij rees dadelijk door de blomkes van bovenvrouw Romkje. Tjin de auto van Boerman Bouke. Bam, plets, plets. Broester, mooske wettenplassen, hoe zonbulten. Gisten bij de glierbaan nog heeg. Zweeft mijn bogen door de lucht. En die landt op het dak. En komt de plak op het garagedak. Och. Mooi plakje eigenlijk. Mooi plakje, ja. Mooi, zegt hij. De skelter van Skelter stiep kreeg de plak. Als ze dat toen kom heen. Ja, maar zelfs deze is speelt toen naar mijn volle vierde volt. Ja, jong. En hoe kan je ooit daar dan een pakken euro? Oh, uit.
Maar hoe maakt het nou weer van het dak af dan? Had hij een luchtkussen en dan Oh, een springkussen. Ja. Skelter wel een skelter. dan moet hij op het dak springen van een springkussen. Ja, dat zou wel kunnen. Vies dit nou een leuke vlog? En was het zien waar wij nog meer bedijnen? Amjere. Ja, abonneer je. En een blauwtonker. Omheen. Omheen. En welke app moet ze downloaden op het tablet? De chill app. De Chill app. Die kun je downloaden op die tablet als telefoon. En dan nog een keer. Ja, en die kist erop. En daar kun je speeltjes op doen. En kun je stopjes in. Filmpjes zien. En wie komen er ook op bij de vlog? Zo? Ja. Leuk. Ja.